Ja laat maar bij staan. Zit er niet. Kijk, er wordt erin. Next. Ja. No. No. Dat boekje van nou nog niet. Boek, maar zijn het hetzelfde zo. Maar ik moet de rest nou. Stop, ja, kijk, die was ik en hij wordt. Ja, niet zo dat zo wat, dan komt hij aan. Ja, maar het is binnen. Ik was altijd nog twee. Wat? Goed zo. Nou, dat is het. Oh, nog zo. Boxie. Wacht goed. Ga er weer. Afschap. Zo. Stop. Ja, dat is het. Wat moet dat doen? Moet je het boekje aan, wat je aan doen? Nee. Ja, nee. Zo. Kom vast. Kom vast. Wat deed je? Hé, maar ja. Dat moet er wel. Ja, dat komt. Dat. Oh, dat staat weer helemaal aan. Dat staat wel aan. Ja, dat komt. Ga maar. Wat is hier?